Bijna 600 kandidaten. Dit is onze keuze. In aanloop naar de gemeenteraadsverkiezingen 2026. De gasten van vandaag. Dat is Esther van der Wouw. Van de week las ik jouw naam. Ja. Ik las het bij papier. Ik kreeg Esther van der Wouw over de vloer. Ik denk, nou, die ken ik nog. En toen las ik, gelukkig, ze dacht Wouter nog les te geven te hebben op het Vindcollege. Ja, dat klopt. Dat is nog zo. Want jij bent heel lang leraar Duits geweest. Klopt. Maar voor de mensen die je niet kennen, wie ben je? Kandidaat voor lijst Babijn in Sluis. En verder, wie is Esther van der Wouw? Nou, ik ben Esther. Ik ben geen Zeeuwse. Dat is wel leuk om te noemen. Ja. Ik kom oorspronkelijk uit Brabant. Ik ben heel vaak verhuisd in mijn leven. En ik ben voor de liefde in Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen. En ik woon hier al 28 jaar. Ik heb hier in de zorg gewerkt als verpleegkundige. Ik heb later de overstap gedaan naar docent Duits. Dat ben ik nog steeds. Maar uit wat voor nest kom je? Ik kom uit een periode, je moet zo zien. Mijn vader was textielingenieur. Mm-hmm. En in die periode ging eigenlijk de textiel naar de lage lonenlanden. Toen was China als upcoming. Ja. Waardoor eigenlijk die grote textielindustrie in Brabant, zoals in Tilburg, die ging verloren. We zijn nog in Almelo geweest, daar ging dat ook achteruit. En toen hadden wij de keuze van of naar Iran of naar Duitsland te gaan. Ja. Met mijn ouders dus en de familie. Er waren 6 kinderen, dus ja, het huishouden moest draaiend gehouden worden. En toen hebben mijn ouders en vooral mijn moeder gekozen voor Duitsland, want dan konden we tenminste 's avonds thuis zijn. De textielindustrie in Iran, dat is gewoon zo'n groot land. Dan hadden we op internaat gemoeten en dat wilde mijn moeder niet. Oh ja. Dus dat is ook de link met in Duitsland wonen. Ja. Daar heb ik ook op school gezeten, et cetera, et cetera. En zodoende heeft mijn vader daar gewerkt. En ik ben dus geen Duitser, maar heb ik er dus wel gewoond. Nu in de politiek? Ja. Hoe ben je daar ingekomen? Ik heb dat heel lang uitgesteld. Mm-hmm. En op een gegeven moment word je gevraagd. Dus toen dacht ik, ja, als je ergens langer woont, dan leer je ook de mensen kennen. Ja. En dan leer je ook de problemen kennen. En hoe langer je ergens woont, zie je ook eigenlijk dat je die problemen ook serieus moet nemen. Gewoon de problemen van de dagdagelijkse zorgen, samenleving, hoe ziet ons dorp eruit? En zeker omdat de kinderen uit huis gingen, kreeg ik ook meer oog daarvoor om me daarmee bezig te houden. Ik ben verliefd op de natuur hier in Zeeuws-Vlaanderen. Ik denk dat Zeeuws-Vlaanderen ook echt een van de parels van Nederland is. Ja, dat speelt ook een rol om daar het mooie van te zien. En het voordeel van als je niet van hier komt, ik kan soms dingen zeggen die misschien Zeeuwen zelf niet makkelijk zeggen. Zoals? Aan ideeën. Bijvoorbeeld een ding als de Euregiotuin in Oostburg. Dan kan ik rustig zeggen van ja, daar moet je gewoon een stadspark voor maken, punt. En dan kan ik dat heel stellig zeggen. Want ik heb verder ik heb geen familie of vriendenbinding daarin. Dat is gewoon wat ik zie aan de overkant en in de Randstad, dat daar wel parken zijn. Ja, en dan vraag ik me gewoon heel simpel af, ja, maar waarom hier dan niet? Weet je? En nou al het gedoe eromheen laat ik even los, maar gewoon, waarom is het er niet? Punt. Ja. Dat is alles. Ja, dus natuur is een van de dingen waar je dan voor staat, neem ik dan aan. En heb je nog... Ja, onderwijs. Ja, sorry, onderwijs en zorg. Daar kunnen de Zeeuwen natuurlijk niks aan doen, maar Den Haag moet echt oppassen. Als er iets is wat stom is, dan is het bezuinigen op onderwijs. Ja. Gelukkig hebben we nu een regering waarvan ik hoop dat ze hun beloftes waarmaken, dat ze ermee stoppen. Maar goed onderwijs is echt een basis. En goede zorg ook. Dus ja, ook al is het misschien een debakel, maar houd het ziekenhuis in Oostburg open. Voor de gemeenschap ook weer, hè? Is muziek een beetje belangrijk voor jou? Oh, ik hou van alle muziek. Alle muziek? Ik heb geen echte voorkeur. Ik kan een liedje horen en dan denk ik wel, wauw. Ik ben ook iemand die met de muziek aan heel hard aan in de auto naar mijn werk gaat. Ja? En dan zingen? Soms wel. En dan zet ik hem net iets harder. Dan hoor ik mijn eigen valsheid niet. Oh ja, dat is slim. Dat doe een beetje maskeren. Jij ziet veel jongeren. Je zegt ook, jouw leerlingen, daar moet je in alles in zien, want zij zijn de toekomst. Ja. Hoe vertaal je dat naar de politiek? Hoe vertaal je dat naar de politiek? Nou, om toch inderdaad, als het gaat bijvoorbeeld over de ontwikkeling in Oostburg, dan heeft iedereen natuurlijk ook wel de plannen gehoord over dat eigenlijk heel Oostburg weer aangepast moet worden. Als je dan hoort dat er eigenlijk al met geld gesmeten is, voordat er überhaupt goed is gekeken, heb je het geld. En toen ben ik heel erg geschrokken.
Want er is wel geld beloofd bijvoorbeeld voor een sportcomplex en geen geld beloofd voor het onderwijs. Ja, dan gaat bij mij ergens de deur dicht. Want dan is denk ik het heel lief bedoeld. Zo van, goh, we wonen in een streek met weinig activiteiten. En dan snap ik wel dat er misschien impulsief is gedacht... laten we daar nou geld in stoppen vanuit de coalitie, hè? Ja. Ik denk dat het een emotionele beslissing is. Maar als je een verstandige keuze had gemaakt... dan had je dat onderwijs voorop gezet. Ja. Krijg je dan niet soms het verwijt naar je toe geworpen... dat je bevooroordeeld bent? Dat je meer hart hebt voor het onderwijs... omdat je al zo lang in het onderwijs zit? Dat kan, maar... ik heb een maatschappelijke functie. Ik ben ook ambtenaar, hè? Ik bedoel, ik word ook eigenlijk getoetst door de overheid... of dat ik eigenlijk wel meewerk. En mijn leerlingen, ik zeg ook wel... jullie zijn een maatschappij van de toekomst. Maar ik ben nu verantwoordelijk om wel die weg open te houden... dat zij een goede toekomst kunnen hebben. Tot slot, jij werkt aan de overkant inmiddels. Ja. Volgend jaar gaat de tunnel dicht. Dat zou je ook niet ontgaan zijn. Nee. Hoe zie jij dat voor je? Hoe sta jij daarin? Heel gelukkig ga ik dan met de boot. Voor een groot deel. En verder ga ik ervan uit dat ik, omdat ik docent ben, een pasje krijg. Dat ik erdoor mag. Ja, want voor zover ik weet moet iedereen reserveren in een blok. Ja. En dan komen er inderdaad een soort categorieën van beroepen die voorrang krijgen. Ja. Maar weet jij al iets of dat onderwijs... Nou, ik weet wel dat mijn baas heeft gezegd... dat ze natuurlijk in het rooster kunnen gaan kijken. En dat je... Kijk, stel dat ik nou het eerste uur vrij zou kunnen zijn... bijvoorbeeld 2 keer in de week... dan weet ik zeker dat ik met de boot en de fiets kan. Oh ja. Dan los ik het op die manier op. Ja. En ik moet je weer zeggen... Jongens, ik ben 61. Ik ben 61. De dagdagelijkse kwaliteit van leven is belangrijk, hè? Dus ik verheug me al van, lekker met de boot. Daar geniet ik van. Oh, ja? Ja. Het is gewoon heerlijk om met de boot naar je werk te kunnen. Heel veel succes komende week. Dankjewel. En aanstaande woensdag, we gaan het meemaken en volgen. Wie weet tot snel weer. Oké, dankjewel.